Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Finger. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 64703/06 870 98312. Attenzo! Na brokobana, brokobaskita, brokobana, ta brokobana, ta brokobana, ta brokobana, ta brokobaskita, ta brokobana, ta brokobana, brokobana, brokobana. Ja, Branga jou de Baka Cultuur TV, speciaal voor jou. Weer hier op de zondagmiddag. En dan is het Brokobana Tori. En Tewe doet Brokobana Tori. Dan is het altijd met de heer King en Beta. Beta. Mooi zo, welkom. Welkom heren hier bij Cultuur TV. Vandaag gaan we weer lekker babbelen over de gang van zaken in Suriname. Maar natuurlijk over wat er gebeurt in de wereld. Want als Spaan dan gaat Trump, naar Zelensky, Sopsa. Ja, het dat is ook spannend. Dus ik wil ook graag jullie mening daarover horen. Beta, met jou vandaag te beginnen. Hoe gaat het mee? Nou, Aigo gaat veel beter. Aigo. Dus ja, terug van weg geweest. En Aigo. Aigo, mooi zo, ja, welkom weer. En de heer King natuurlijk, meneer King, hoe gaat het met u? Aigo? Nou, men zegt alle beetjes maken het goed, dus Aigo. Aigo, dat is Poesing, is dat weer toch? Poesing. En hoe breed is dat jullie weer hier zijn vandaag? En natuurlijk, dat Kintori. Beta, met jou te beginnen. Wat heb je nog dingen gevolgd? Want meer ontwikkeling over de economie, door die PHP, BA, Bob, Sani.
Ja, mi volg gewoon tutori. Maar amore spantori no de los pusran na Trump na Zelensky. Atori Spaan. Atori Spaan. Ik heb het voor het eerst sinds mijn dag grondtapu, sinds mijn volg de economische ontwikkelingen in grondtapu, mijn loop lees politiek-economisch nieuws. En het is interessant omdat een staatshoofd, Donald Trump, dat was geen onderhandeling, dat was meer gewoon een take it or leave it model van en ja, aspang, want iemand gaat dikkie gratis in Oekraïne. Ik alle den delen stoffen naar de zaak voor een beetje militaire steun. Toch? Dus ja, nee, Atori Spaan echte man. Maar voor het eerst ook dat we bijvoorbeeld altijd, vooral Engeland en Amerika, altijd helemaal trek op samen. Trek op samen, ja. Trump was jong, bekijk het maar. Heel Europa, bekijken jullie het maar. Dan doen we iets aan doen. Ja toch, Trump is een zakenman toch. Donald Trump is een zakenman en bij zakenmannen zakenlui gaat het altijd om eigen belangen en meestal eigen belang. We zien het ook, denken dat Trump daar staat of daar is gekomen om op te komen voor de arme bevolking in Amerika. Nee, hij is puur opgekomen voor zichzelf en zijn eigen belang, want hij weet dat hij na dit is zijn laatste termijn, hij komt niet terug. Dus zijn belangen gaan voor. Ja. Dat ik want we nodig weer maar los mij dat toe aku broer zijn je zie. Nou, nou, persoonlijk, ik vind dat Atori dat nou echt serieus story. Het kan dat Trump bij man gewoon wat losse vlodder gewoon van zoet op samen je ziet een schaamschot. En ja, dat me denk je. Dat denk je, maar kijk van je chat toch dat niet. Nou, ik heb een andere mening over Trump. Zelf wel tot mening. Trump is een boef, brother. Die man staat op, eigenlijk, ja, van een takaman. Trump als het ware, Trump moest gwa straffen. Maar om te zien van Witman, ik zie deze regie. Ik zou om mijn aanklachten dan om mijn vooroordeling dat Trump inneemt. No. En dan hier een verkiezing die zie. Brada volgens mij, ik weet het niet al. Logo, if nou doorheen man bedoelde zijn dat Trump doen dan zijn ze maar veroordelen man no. Ik zeg maar om een foto. Hard bewijs de man op tak jong, maar be. Look samen doen 6 januari. Voor tak jaren omdat mi lassie mi no lassie. Alles aan dit film brada. Toch de man veroordelen man. Toch gaan mensen kans toe doen mee. Eigenlijk aan mensen doen dan oranje en het tuin in straffen zo. Toch de man kan doen mee. En dan zijn voor Trump naar Zelensky brada. En dan sabi je brada, maar tegen volg politiek, sabi toch. Dat zijn voor Trump naar Zelensky nou een rommel. Omdat dit maar in Oekraïne de bar nou tak jong. Zelensky naar boom. Het is maar zo van Zelensky doe aan de macht toch. Na Amerika pota man drape shadow brada want trama ben de drapelijk president de man lombaka manati dat die man lombaka man dat top functionarissen voor Oekraïne bij abis kon lonsuku dekking in Amerika sabi toch dat man kon drape kon suku dekking dat man vertet Trump na alle de man tak zijn in Oekraïne dat Trump dat man is na in 2016 gewoon, die heb je van hoe er is. Doe dit, doe dat. Nou, hoort Trump en aan mij doen rustig. Want Zelensky staat dat je aan een next legt Trump uit. Next. En dat hoor ik niet ook. Omdat de buitenwereld is dat ook. De man is zo erin. Make de man herhaald in 2016 in Oekraïne. Dat amas bij de man clown. Amas bij de man clown, brother. De man tak as een beetje gewoon setup. As aan een setup. Een beetje van setup. Hier Trump staat bij een man. Staat Trump bij een doen ongeveer. Vernederen maar gewoon. Vernederen, sorry man dat je naar next level brother. Je want vertellen Rusland chop in. Ik denk dat Oekraïne is maar van Rusland. Nanga next brother. Nanga next. No in Europa dat beetje. Want er wordt je oorlog bar no in Europa. Europa klaar. Ja, Europa klaar. Minayo. Je vader wil maar tegen dat president of jij dat ze contra prestar. Peo. Maar hij natuurlijk zo niet laten gaan. Dat ik pot mina castrati.
Ona president jara brada. Ibe sito da oorlog bebroken ook in Saraman doang de blakaman Ah, te masa bawa na trein. Saraman begon na trein tok. Man president ja. President. But the president ja brada isabi tok. True. De sana de man taki Fuselens. Isa man make nonsense. Ama sapsai sa brada. Ama de man sabi. En Trump sab. Dan met Trump behandelen maar zo. Ja, maar vice-president toe. Amerika. Maar ik fout dat je dan staat op. Ik zeg toen maar. Als ze dat hoeft niet zo te schreeuwen. Maar de bari. Maar je later staat Trump dat je toch. Ontzettend goed door met de man die zegt zo. En van man tak dat dan tak aan sapsai doen. Ama sapsai do ai. Maar de Amerika, want Amerika is in de pocket van Rusland. Dus Poetin heeft hem in zijn broekzak. Is niet waar. Ik denk het niet. Is niet waar. En tegendeel aan mij beschermt Amerika te gaan Putin. Want als de man waren zijn vijandig geworden tegen Putin. Nee, maar ik begrijp dat toch. De man doet Putin niks. Putin is in BRICS. Ai. Nieuwe wereldorde. Nieuwe wereldorde. De takken dan in Europa. De want vrede. Putin. Een Nord Stream en een pipeline. Die man Sutama. Allemaal maar. Sorry dat mijn barrière. Allemaal barrière begin. Nou Putin. Is dat zo'n ding? De Amerikaan. Ai. En dat grap brada. En nog grap brada. Je volgt politiek. Je volgt Alassani. En zie Rutte. Rutte berekent dat die Rutte betrokken NAVO. Rutte berekent dat. Maar Rutte na basis NAVO toch. Maar Rutte heeft geen kaas daarvan gegeten brada. Rutte is geen militair. Juist, hij is geen militair. Maar hij is geen militair. Hij is geen militair. Want er is zo staan, moet je, is dat toch? Wie is naar straat, dat is sapsai si via straat. Ja, dan soldaat daar. Dan denk ik, matura plein, in baas voor een vakkamp in Vakkamp, maar als man nooit nog bij de soldaat. Nooit. Maar ja. Boy, oké, dat was het even voor de intermezzo. Intermezzo met Afrika, met Amerika. Intermezzo, mensen zitten te gaan van zaken daar in Amerika. Goed, maar even, we gaan lekker weer naar Suriname, want er gebeurt ook zoveel daar in ons geliefd Suriname. Oh, wat film, ik draai nog deze en ik de ronde, Brunswijk, dat is gewoon weer die. Film, joh, allemaal ik is een film. Boy, misschien wat filmpjes op Facebook keren, van pe ama be begi of sama weer wat toga aan mijn plek. Toga naar mijn bigire die kruis. Hey, belachelijk. Bergi in het binnen, belachelijk brada. Nou, maar zo'n president. President Zuma. Kan ik die man aan de knap drapen? Maar nog niet het volk van Suriname, brada. Is voor de kakouwerij, brada. Maar Bergi, redelijk. Zuma maar Bergi. Maar Bergi, alle kan maar Bergi. Nou, dat de man naar binnen de leren van Bergi. Maar samen hebben we precies in dat film. Samen met Bergi. Samen met Bergi, maar Michama Biggie Fire, Michama weer wat kruis. Maar Michama napo maar Bergi wel loopt toe. Bergi wel loopt toe. En dan die Mozes begonnen te papier. En dan fire man. Dat is dan vergelijken met een Mozes. Maar nou fire toch kan er bij Gado bij de fire bij brongen wat bom. Kan je na vuur dat ik maar nou vuur naar maar bergi bij de wat trap bergi toch. Nou vuur naar bij bro loopt toe brada. Na bergi dat. A fire bij de op je fire. Je moet je huis. Maar samen met Bergi feitelijk. Mina sabi ara met Bergi sani of na Kerki sani sana sani. Ama begine digital. Maar bij beginnen eigen taal. En dan ben je dan taal is wat ik niet verstaan man. Bekar Corinthië sana de sana. Sot sani. Ama be karon to sana me verstaan. Pamang mo pa de sani ay. Ano wat tu salam sani of sana. No, Mr. Nasam. Pangare. Isap sana sami no lobby, mo de eerlijk kere. Me be delen zo'n filmpje op Facebook toe. Een filmpje pe Brunswijk taki tak in een volksleider of winnen auditie. Maar ik bedoel, aan mij maak ik een fout hè. Look, ik ben geen Bosland Creool. Begrijp je me? Ik ben geen Bosland Creool. Ik versta geen Aukans, ik versta geen Saramakans. Isabi toch? Te taki, die tak gewoon Sranang. Of tak gewoon Nederlands. If je normaal tak Nederlands, tak gewoon Sranang. Want if je taki in je taal, mine versta je. Isabi toch? Wie zit jou een boodschap, brengen een boodschap over, mine versta je.
tak gewoon in Stranang of tak gewoon Nederlands naar Alasma. If you vindt dat je nou een volkslijn, want omgekeerd, nooit meer is aan toki tak in taal tap wan podium. Isabi toch? Uka tak zo, wanneer Chan, wie is van uno de nga ma tap walijn, maar Chan nooit tak in taal pierboor zo tap wan podium, maar elke keer weer wanneer deze vicepresident aan het woord is, amange goine egi taal. Ik heb niets daaraan. Als je president bent van het hele land, van ieder. Je zegt, jij bent een volksleider. Die tak gewoon een taal met koe allemaal verstaan. Want in jouw partij heb je ook Javanen. Je hebt ook Hindustanen die achter jou staan. Je hebt ook de stadskriolen. Je hebt de binnenlandbewoners. Je hebt de Indianen. Je hebt weet ik veel wie nog meer. Dus tak nengre gewoon, tak gewoon Strana, tak gewoon, hoe zeg je het, Nederlands. Dat we verstaan. Maar je tak je taal, misschien niet verstaan maar aan dat die. Abo bomba mij geen taal, maar even wel vertaal zat ik. Abo bomba man heeft vertaling. Man heeft vertaling. Dus ik luister wel graag naar hem. Met wat arki zo lees, met wat lafu. Ik begrijp niet hem wat lafu dan met arki. Maar mijn verstaan zei dat ik dan normaal lafu, met laf gewoon van. Het komt zo plat over. Sorry, het komt echt plat over. Want maar mensen doen en zeggen dat maar hier is heilige grond. Mijn God. Oh ja? Oh ja? Ik loop nou te filmpjes bij de. Hier is heilige grond, man. Kies wie in het Nou maar die zijn er zoveel potinatori. Dat is zo. Dit is heilige grond. Oh! Ja, man. Dat is allemaal bari, kedua man, kedua pong. Dat is aan het ja, kijk, ieder met zijn ding natuurlijk. Maar dan zei dat is wel waar, want aan mijn karwan los spreuken. Wat los spreuken, man, kan toch getallen naar cijfers naar ai. Dan kan maar varen. Maar kijk, het is zijn ding voor winnaarverkiezing, want dat is het. Zijn doel is, als winnaarverkiezing, als Trump president, hij wil winnen. Dat is allemaal go biggie. En kijk, het is een goed recht voor religie. Ja, alles doen. Goed recht. Dus laten we ook kijken wat het brengt. Maar, Luku, Arki. Je go biggie, mooi. We biggie. Misrefe biggie, wala malay biggie. Met respect. Toch? Maar je wil winnen verkiezing. Maar actie den biggie wanneer de JFI ook to make them tegen soort pad in bewandel. Dan ga je charis refi, like een goede vicepresident. Isabi toch, like een goede vicepresident, maar leiden je op het juiste pad. Want win verkiezing, aan notete afdraaien konre. Want je win niet, look me gun alamang. Like van mij bij gun Santoki 2020, ama winning. Hoe gun ama winning, volk, toenmalig volk, stemt op amang. Je begrijpt me toch, ama winning 20 zetels. Maar, we schrijven dat, daadkracht nihil. Begrijp je me? Precies zo, dus winnaar verkiezen aan notete, afdraaien konre. En if me lukuva, deze leider, amang houding, amang gedrag, alasani. Dan ben vrede dat ik van mijn winnaar verkiezen. Dan, sumo. Ja, de 2 maal zo erger dan, of 3 maal dan erger dan 10. Erger, ja toch, dus met vrede. Kunnen we de tent sluiten? Ja, toen hermetisch. Of hij kan ons verrassen. Hij kan niks verrassen. Ik wil geen enkel verrassing van deze gasten. Nee. Echt, de verrassing de man is inebriti, na zo kree. Want, no, ik ba. Voor ze allemaal bij horen kouteren. Vroeger, allemaal bij horen wat kouteren. Dan is er gewoon de... Akko. No. Dat kouteren, man. No, kring, akko, kaka. Nee, nou. Zeg maar wat ik kouteren. Ja, het is Brokobana. Brokobana, hè? Maar het is Brokobana, toch? Taki. Maar het is wat er zijn in Sahara. Jim Tori. Want breaking news satu. Samsa. Asang di sa baka NDP Saan man bego do baka? Dansi sani. Nee, de man bego Amasa meeting. Ana masa meeting. Oh, die de man go schrijven. Die de man geschreven. Na constitutioneel hof. Ja. Nee, aan de constitutioneel centraal hoofdstembureau. Ja. Baka dati, miere, dit is maar goe. Dan een party hori. In een hele party dat niet. Ja, jongen. Ja, maar dansi toch. Maar dat je dans dat ben mij gewoon. Ik ben karren aan dansen. Nou, ze had nog dansen, jongen. Want mi mati bigs. Zelfs ze maar bigs toch? Ja toch, Siki Bigs. Siki bigs, nanga nano. Dan man tak jongen. Abona, dit maar voor dus een leiding voor NDP bij want samen staat erop brada.
A blaka buba. Ik go sheng, Ik brother. moet sheng, man. Sheng. Ja, man. En mi take grand mina ge om timoro. Abu yung grand timor. Maar mi pingo mega rotsoi disi. Jongen. A rotsoi, brother rotsoi. Ano ka man? Ino kami mana na pana oso da UK do de sansa strati. Ano kanta so probeer sigi. Hou terang atau? Ano grap era brother, samsa na ano grap era. Ano grap, ay. Dan to big man de na banda man na pe, man na pe stay da man lugo de ting. Brother. Mami blijft van nou na een big stak takeren no ako down de drape aan een jaar en daar maar tak een duidelijk toe. Dat NDP leiden bij Gwekban is naar Bakadati. Is maar goed te keren, die is nou echt te keren gaan. Nou gewoon te keren na war. Verdomme jongen, nou man. Ay, ben de echt schandaal, man. Zo blakas maar. Zo blakas man nog erbij, jongen. Zo blakas man, jongen. Tuurlijk, echt was Ik zo'n heb verder ordinair want dansie. niet dan ting taki. Ja, maar bij ordinair, man. Als aan bij ordinair, echte, jongen. Bij ordinair. Bij Lucas, jongen. Nou man. No, man. No. Dat tamar het is mijn tak overroen. Dat had je een bron. Dat is maar Atiwan, bro. Maar het is een feit. Dit soort dingen zijn feiten. Het is Zijn bewijs. feiten, ja. Het is bewijs. Saan zien dat je naar keer. No, dit is aan zien. No, pressie, no bullshit. Yere no, isen tak mi nom kare ma, no wan koli ne dwe, no wan yampanesi ne dwe, no wan snesi ne dwe. Blaka man. Nou, maar het was echt smerig, man. Dan moet ik een liever commentaar dan mee. Straks zo. Ja, zo, je ziet het, de heer King. Is geïrriteerd. Dit kan niet. Het moet niet kunnen. Dus hoe leert hem zien dat je ons zei om dansen op een podium. De camera is geen container, Sani. Dus na die baita taka sani, neem go luku baka. Nou, Micha filmpje, Neem jongen. sha film. Micha filmpje na kippenvel, jongen. Nou, man. Ik maak een aan dat die. Die pak het ook komt op een podium, toch? Ja. Maar dat was afkontrole. Voor veel toch? Ja, nou, we kunnen. Dat ook te go de ronde zo boek. Abon. Aman doa uitspraak. Luku Alassane naftaki. Isabi toch? Weet je wat gedoogbeleid is? Unaftak Alassane. Wie zo saptak na sade, publieksgeheim, na sasande. Maar una inaftak Alassane. Dus mi persoonlijk, mi fenomen af betakasatan. Isabi toch? Want het is altijd zo geweest dat na OW appressie is met kontoolie. Het is altijd zo geweest. Dus ja. Maar dan maar actie op je vraag. Ja. Itaki, het ging over die krontolie toch? Ja toch? En nu je taki van takasani. Dus je gaat er van uit tak krontolie, maar is dat samen bedoeld met dat je dan? Oké, sama bedoel, sami veronderstellen dat krontolie dat hij had het tegen dat er te veel van één soort bevolkingsgroep zich daar bevond. Ja. En dat is toch geen bombardie van een. Maar dat is toch. Maar dat is toch een. Maar dat is toch realiteit? Ja, hij heeft de realiteit gezegd, maar zo lees hem stap van je brengen over. Hij had gezegd bijvoorbeeld van jou, Miga. No, Luku, no. Zo in die staan niet. Precies. Dat was het normaal. Dat was het norm. Zo, Luku. Krontolie. Luku, no. Ama bekatak gewoon van, hey. Tegen naar bijvoorbeeld naar ministeriële openbare werker. Je bijvoorbeeld zo Hindustani dape. Klaar, punt uit. Probleem nog de. Maar als je gaat krontolie, look hoe mina een probleem na krontolie tori. Maar als toron toes maar wat mi af coroni. De corona maar af mi nem nam dape krontolie meki. Isabi toch krontolie. Alla trama te krontolie over maar krontolie na coroni. Jaren brada. Maar dat is maar een loba. Brada, jaren sumana des maar die loba uitspraak. De man zei pota krontolie. Nee. Sumana de man die de tegen-uitspraak voor Pakito. Sumana rekenen de man. Wie? Reken dat naar Hindustani? Nee. Reken dat naar Japanese? Nee, Suma. Dat man, brada. Maar waarom? Dat moet je zelf gaan afvragen. Zij de blakke man moest een probleem langs sama taki tegenover Hindustani. Daar gaat het toch om? Oké. Daar gaat het om, brada. Maar wie heeft er moeite mee? Dat vraag. Ik weet niet wie er moeite mee heeft, toch? Meer takken gewoon in aftak Alassane. Want dat zijn niet keer. Toch? Misschien want toes maar delen, misschien want je staan die vrouw delen, atori, tak een vrouw tak ja, bla bla bla, weet ik veel wat. Krotol, mijn Lisa san, ik ben niet geïnteresseerd. Is dat toch? Krotol, a koron, maar na unu koron, maar we met krotol. Is dat toch? Dan make me tegen you, zei sa.
Exact. En dan wordt het verleden, want toen is maar kritiek op mij. We zeggen, no, I'm een journalist, I'm een bong. We denken, I'm een nekkie bari. Maar ik denk, I'm een zo hard aanval. Zo wij denken, I'm bekende view. Maar ik kan een productie maken van mijn cadenserie. Lembo. Ze van Lembo te keren. Dat is wat we samen doen. Dus dat zijn bijna 5 of 10 minuten of een kwartier van mijn gay. Dat ja, als hij pikken pakito doe. En dan begrijpt dat de man voor een NDP laten toe. Eigenlijk de mannen man doen. Want pakito dit, die pakito dat. Interessant met gado. Nou, ik dat met je zo over de rekening. Dat is Lembo, dat van Lembo te keren. Dat met Gibaka. Lembo, mi betegi brada. Hij is een sell-out. Hij is ook een verrader. Ik zou het zeggen. Een man tek aanstoot naar coronitorie, toch? Soort coronitorie. Coronitorie. Oh, coronitorie, ja. Ja, brada. Het is niets vergeleken. Lang sa matura doe. Lang sa jogi doe. Lang sa chan doe. Klopt, no, Chan. Oké, liep Chan. Nee, Chan, je bent een brada. Een minister van Openbare Werken. Luister. Een minister van Openbare Werken. Een minister van Onderwijs. Amarat na Pierbos. Amatake. Luister, nou komt hij iemand als een Chan. Amatak Pierbosu. Pierbos, amatake toch? Alleen Hindustan heeft het land opgebouwd. Dat Maar amatake. luister, nou komt hij als een Chan. Want meer beschuldigd Chan, toch? Ja, toch? Die Chan komt pas aan bewoond. Volgens mij bij de 20 of 21, 22. Dat is er nou bij Sungo, toch? Ja. Dat Chan tegen een blakas maar ook, toch? Die bij Sungo, toch? Oh ja. Dat is maar een takanga Chan, is dat toch? Dat is mijn tegen Chan tak, jongen. Minister Fino, kon je is dat Chan tegen hem, is dat vrouw, toch? Na minister. Ja, toch? Hallo, brada. Mijn minister nou. Jongen kan de Chan belong. Ja. En dan minister-president van heel contrast met tegen ons dat je minister etaki. Dat laat me etaki met andere woorden, want je denkt minister. nee, aan de minister niet mag doen zo niet. Dat je kokoro kan vallen. Nou, oké, maar Luko, dat na relatief ete. Een minister voor onderwijs, een minister, Luko pakito taki, apresi besme kronto oli. Een minister voor onderwijs, amarat betak gewoon Pierbos, zo alleen Hindustan hebben het land opgebouwd. Maar ano VAP juare, kijk ook toe ABOP, alla de toema, ABOP en VAP, alla de toema de etnisch bezig. Trouwens, kaki busikone sama, umbondru, is ook storend, brada. Ja, maar Luko, maar hier gaat het nou om. Die pakito takasani. Ja. Dat een respons die ook mopo uit het publiek, tak samen mag naar het vaders mijn serie, en dan ben je desmasrevi. Dan ben je plakama, alle mannen leveren kritiek. Dat sa pakito tak, na blakama en dan leg je uit waaronder Lembo van Lem FM. Ik kan go zoeken op brada. Van Marie Geri. Dat allemaal belangrijk is maar voor NDP bij tak jong. Sanes man moest takken aan pakito van moest gedragen. Want dat komt bakken aan moest gedragen, aan doe dit, aan doe dat. Maar je dat maar reageert zo let van je reageert op Lembo. Maar zoals het even Lembo dan ben je dat is abokis kritiek toch? Dat is mijn vrede. De vrede Lembo. De vrede Lembo, maar meer vrede Lembo. Maar zij de vrede Lembo die man. Maar dat beleg je om te zien aan de tak, Lukono, dit is nou gewoon met tak dit is mijn vrede. Maar die zijn een vrede omdat een blakke ras, snap je toch? Ze zijn verraderlijk. Maar misschien snap je toch? Want de man is vrede voor leveren commentaar op Samadu. Terwijl het gewoon normaal is van Samadu. Is gewoon commentaar leveren op Samadu. Snap je toch? Maar met je bara, if you look at Sani. If you look at Sani. Je hoort dat gewoon, zij zijn allemaal. Zij zijn allemaal. Allemaal legt het maar voor NDP dat je seremam doen allemaal dat allemaal komt bakken dem. Hij moet zich gedragen, allemaal kan doen dit dan maar kan gaan beginnen helikopter. Hey brada. Nou, maar Lembo bericht helikopter, mina probleem. Maar Lembo bericht dat aan toch. Dus daar is geso, daar aan maar toch contact. Ay Lembo ja leti. Nou, Luko. Look even Lembo hier. No. Dat is niet leuk, Het is niet leuk. Dat zijn we want dat je. Nou, nee, miskreeg je even toch van. Ja. Goed is kreki brada. Ja toch. Nee, maar si mella fu brada ana ati brong na la tori lagi. Lu na ano fa fa situ ya. Maar isabi toch, wij Surinamers toch. Isabi toch blakkamang.
We zijn zo gebelligd dat je doen zo netjes mogelijk. Maar trust me. Ja hoor, ik weet dat nooit. Je bent dat VI amana bigis non. Ja maar hoor ik nou nog. Het is gewoon gezegd, punt uit. Ik wil een keer uit die bron over van mijn tak. Belgualem FM. Nou, look, kijk, Pakito landen dat in een helikopter, hè. Mina problemen van mijn landen in een helikopter. Ama ben money, na de soort standaard, isabi toch? Sami Fenwel, met tak goed. Alasan inaf taki, begrijp je me? Inam, look, hoe is usap tak na sa sande, alasan inaf taki. Want ama tak over bijvoorbeeld OW is met kronteolie. Maar tegen het ministerie van Regionale Ontwikkeling en Sport. Dat staat dat is Mary. Kan maar nog draaien. Kan dat is meer. Mina sabi taki. Ik begrijp het toch, want overal, kijk, overal waar er in Suriname, sorry hè. Zolang het een ministerie van de VAP en er is een Hindustan daar als minister, zie je heel veel Hindustanen. Zolang het een minister is van de ABOP en het is een Bosland-Creool, zie je heel veel Bosland-Creool op het ministerie. Maar hoe is het nou? Zolang het een minister is, een Javaanse minister, zie je heel veel Javanen. Maar ik een simpel tori. Simpel. Luku boom, te luku nieuws. Mi elegie aan uit. Te een Japanese minister de, im luku, ama absoso Japanese leefwacht. 100, zo Japanese leefwacht. In Luku Brunsi toch? Hij is een Bosland Creool. Zo bus kondre leefwacht. If you look Riyad Nur Mohammed, dan ala de tramang, de tra Hindustan, zo Hindustanse leefwacht. Maar Chan niet hoor. Toch? Chan heeft hem, Chan eerlijk gezegd niet, Chan na mix. Ik begrijp me toch, Chan na mix. Maar in Luku, meestal van mijn sabitak, die minister is een Javaan, zo Japanese leefwacht, zo dit. Ik vind het alleen, bij Bouta zag ik ieder. Bij Bouta zag ik bijvoorbeeld ieder als leefwacht om hem heen, isabi toch. Maar bepaalde dingen in Suriname, oesaptak na sasande, is gewoon publieksgeheim. Maar hoe is het in het bedrijfsleven? Bijvoorbeeld Mega Kerpalani, wat zou ik zien in uw enkel? Bij Kerpalani zie je... Geen gemixt, alleen hun staan. Aan de veranderen ook, aan de veranderen. 2023 was ik nog daar, maar... 2023 wat ben je daar gaan doen in Kerpalani? Dingen kopen dan. Look nou, als je wat nodig hebt, ja. En dan Kerpalani wat hebben, dan moet je toch daar naartoe. Ja, maar wat je nodig doet? Van alles. Maar nou, begin. Look nou, anon leki. Je bent ook Jeruzalem Bazaar toe toch? No. Dat nou leg je uit. Jeruzalem Bazaar nou, afgeschilderd. Kerpalani voor de groep van alles, om mijn verdiepingen. Ja. Jeruzalem Bazaar nou. Ik kan me gewoon rennen naar Glen toe. Ja toch? Dat is morgen gevaarlijk, maar. Ik ben ook Joyce on store toe toch? Dat is morgen gevaarlijk. Huh? Ja. Ik ben rennen naar Glen dit, hè. Ah, dit hij. Ja, nou? Pontwarenstraat. Rennen naar Glen. Ja. Maar Pontwarenstraat, wat er nou toch? Ano, Anton de Kom. Anton de Kom. Maar de man, hey brother, dat is een cultuur, brother. Toch foto. Maar je ziet toch, in een moesfugwa Kerpalani toch? Nee, maar zie, maar daar komt het aan, want boeit een ren naar Glen. Daar heb je Chimchi Hindustan ren naar Glen. Ja. En de mannen die, ik kan drijven aan die brother. Dan maak je toe, onder ren naar Glen. En dan maak je serieus, dan maak je grap. Ze hebben toch, het is een gegeven dat je onlijk blakke man. Dus we zijn denk ik naar zingen en zee. Je hebt zo'n blakke man, denk ik bijna in de stand. Hallo, aan de troep. Nou ja. En dan zei je, tak na na, net je Carolo, weet je niet. Nou tak nou ja. Misref gua Kerpalani toe. Gua Kerpalani. Ja, natuurlijk je moet brother. Ja, ons aan van nou doen. Ik woon hier in Minnesota. Dus dat wil ik zeggen. Maar in ieder geval, ook er weer een ander nieuws. Zo maakt dat Boukan het idee. Nee, maar dan gaan we weer wat popje. Oh, dat is hier. Ik ben verschrikkelijk met mijn woorden, want ik ben niet daar
Ik ben ook niet daar. Ik ben niet gezien. Nou, Lukuko skepa onderwerp dat, want ja. Ja, man. Ja, maar ik ben niet daar. Ik taki dan, dit, dat, die. Fromo. Dat gevaarlijk niet. Oké, mensen, oké. Maar ik heb wat anders, ook nog een brandende nieuws. Ja? Dit is tegen de NDP gericht. Een heel hoog bestuur voor NDP. Noem ik krap meneer. Ik denk dat ik de win aan verkiezing. Toch? Ik denk dat ik de win aan verkiezing. Door op een gat en een mond dicht te houden. Dat van de man takken. De man takken zijn in een Nederlandse spreekwoord. Dan gaan ze van de aap of weet ik veel. Is dat zo aan het thuiskomen? Een koude kermis. Moet een koude kermis zijn. Maar omdat verder met dat niet. Maar misschien een interview voor meneer Bova. Naar Yogi. En dan vraag ik me eigen af, jongen. Hoe lang de man is donna in het parlement? Yogi naar VAP toch? Hoe zei je dat maar weer naar laatste verkiezingen? Omdat steeds de man tegen de bevolking taki, de VHP zijn vernietigers. En de man vernietigen akkoorden. Dan gaan alle de lening staan die maar betekenen. De NDP bedoel je? De NDP, ja. Heeft dus nog een keer wie wat? Yogi van de VHP, trouwens de heer VHP, dan nou de mij takken. Dat de NDP, dat de NDP ja, vernietigers zijn. Dan mannen boven doen we president Johan van een interview. En dan probeerde ik bij naar tien lala of naar Faneng, een soort lala, als 10 persoon werd. 6 man weet ik dat. Meneer Yogi komt aan de beurt. Hij zegt gewoon tegen meneer Bof, hij zei toch, jullie zijn vernietigers, jullie hebben dat vernieuwd en dat vernieuwd tegen alle lening. En jullie zijn schurken, want jij staat ook in de commissie van een naschoolse opvang naar een wanati. Wat was dan gewoon? En die Bof kan de beurt vroeg me antwoord. Dan ben ik het gewoon rommel, ik sta me lekker uit. Dan ben ik gewoon rommel. Nou, maar... Nee, maar wacht even, brother. Dan ben ik gewoon rommel, ik word gewoon Hollands. Nee, het na mij, dan alle die me naar parlement, maar mijn volk zei naar parlement. En mijn sap zei dan niet wat pikkie Yogi. Vraag 1 op wat Yogi tak, in haar beantwoorden vraag direct. Maar ik zei toch, na een keer bouwt ze. Na een keer bouwt ze, ik zei van voor de keer toch. Nu kan boven zo doen, als voorstel zou doen kan het parlement zo doen. Dat is de bouw van antwoord. Ontdek een wet aan voor amnestie voor bouwt. En bij de pure amnestie was je vogelvrij verklaard, dan krijg je dat zogenaamd bij een leefstraf ook aan. Nummer 2. Jullie VHP naar NPS, naar ABOK, is dat zomaar ondertoog. Jullie zijn landverraders, jong. Mensen zijn landverraders. Want tijdens NDP-regering zijn er maar bij doen. Zijn er maar bij doen. Maar misschien heel groot tapo. Dat de naam gisteren naar money. En doordat de mannen gisteren naar money, bouwt dat money van oude toch? En die PR money van ons. Dat is man gewoon niet. En dan gaan die man niet. 10 jaar lang bouwt ze. 10 jaar lang alle moon. Dan gaan alle afslag nou weet ik veel. Maar dat gewoon dat taki. Is dat niet ook? Alle man kiezen money. Alles mag kiezen money. Alaste moon zullen man mopo. Is dat niet ook die man laatste verkiezen? Dan moet ik dat man bij de Spiderman. Man bij de Spiderman man yang 10 jaar lang. En 10 jaar lang bouwt ze bij op. Bouwden zorgen dat alle de sociale voorzieningen. Bij paai. Ja, dat is inderdaad zo. Dat bouwden donderdag. Maar, Luko no. Een soort analyse dat me bij tak Luko. NDP bijvoorbeeld laat verkiezen in 2020 hè. In 2020 NDP laat verkiezen toch VHP winnen. Maar VHP heeft op 4 zetels extra toch, gewoon 20 zetels en NDP had 16 toch. Maar zei de NDP denk NDP laat verkiezen. Wanneer tak de maar laat verkiezen, kies de maar mooi toe. Sorry. Ik dacht de eens naar mij, maar ik kies de maar mooi omdat nooit de man kon en me ben tegen om mijn man. Tak Unu saka stem NDP toch? Maar
If de NDP ooit teruggekomen is, ziet dat NDP komt terug bijvoorbeeld voor tak van ja, voor ontkend, voor ontkrachtig van Louis. Ze hebben het nooit gedaan. NDP liep altijd met het idee dat oké, afvallig snap naar baga. Afvallige begrijping. Afvallige begrijping. Nee, maar bij dit maar lakso, nee, maar berekenen maar win verkiezing gewoon. En dat heeft ze nu baka. En dat heeft ze nu baka. No, echt baka. Maar denk dat de maar win verkiezing gewoon. In Kong, if bijvoorbeeld met tak was aan, if wat traat tegen Pool tak zo aan you. You kon in fight back. In fight back, ja. In taki dat moet tranen, dus maar wat afvallig door stem, een massa door stem. En wat tegen je voor je stem taki voor wat. Maar je net tak next. Je net taki de maar jogie taki, jullie zijn vernietigers. Dat maakt me tak toe toch van dat maakt me tak toe van ano verwander me if VAP kom bak. Ano verwander. En verwander me, nanga man is omdat de man NDP partij de man ik vind ze niet krachtig genoeg. En de man zat bijna parlement no want te hebben. Hij heeft bestuur. Want we zijn taki. Mevrouw Simons, dan neem ik kwalijk er. En het is maar dat je een boel op een manier. Nou mevrouw Boutersen. Ja, maar mevrouw Boutersen, wij taki. Kom maar door de collega's maar takeren nou. De jaga aan fufu en dat en ding. Alles maar hebben film voor de drie musketeers. Ja toch? Ja, nou, zij span. Maar dan hebben we 4 musketeers. Maar dan maak je er aan, no toch? Zogenaamde maak je er maar de keren minus. Maar anyhow, 3 musketeers staan. En dan naar Ashwin Adin, toch? Meneer Van Treg, toch? Dan meneer Hoefdraad. Om zorgen dat ik er maar kan osobaka. Zij hebben een tak dat hij. Maar zo maar nemen voor de man, naar boven bende diepe rechterlijke macht. Dus dan maar doe voor je langer. Dan maar veroordelen man toch? Ja. Dan maar veroordelen man brother. Ja maar Loco, no dat zou je doen ja. Zeg je toch? Na monster na de maaltijd. Na monster na de nee, maar die zijn monster na de maaltijd. Het NDP winnie. Toch? Overtuigend. De man kan osobaka. Even de man is door een regering, naar een trasma. De man is er voor een vraag die man stellen, maar dat je nu want de man het komt bakken met een volksie. Taki. Na zomaar de man veroordeelt de man. Ja maar Loco, dat de man win voor sie. Ik begrijp me toch? Maar dat met taki de man win voor sie. Maar met tak over Kugo terug in 2020. Is de man win toe? Kugo terug in 2018. Is dat toch? Ome manu de ikarwa mane lem FM. Alla de man het bedankt president maar bij pet akkel bij pet baas bij na baas na dis. Maar nooit de man ko ook toe baas hè. Baas no demoro, maar mi be tak baas bij weri. Maar weri. Hij was moe om brandjes te blussen. Zit dan zo met man. Juist, die dan zo met man. Zit dan in plaats de man hoort bakagi you. Je moet vetangen en maar zeggen maar dat buruk. Look ni keri samsa. Sa Abrahams do inikeri. Laatste moment amogo pour Doekie tak amogo tak dape Doekie komt niet op de lijst. Ze hebben het geweten toch? Want we weten zeker dat if Doekie bij komt op de lijst. Gevaarlijk voorbeeld. We winnen 3 zetels dape inikeri toch? Allemaal bij winning. Maar laatste moment 1 voor 12 Doekie komt niet op de lijst. Doekie dit omdat de man breken, de man dekba, de man is dom. Afvallig loopt me win 2010, me win 2010. Me win 2015, me win 2020 baka. No? Apa de man ono de apa Doekie naar Abraham sangat. Minap no info about this. Info voor Doekie naar Abraham. Abraham sinds dat man bij de minister, de man pura man, de man pura man amade pa background. Ja. De man is een andere job. Maar zijn voor Doekie is dat Chimbarais dat was zuiver een grote debakel. Ai. En dan vraag me eigen af. Een baas na een baas voor een partij. Van Abraham kan tak leuken na Miwangers doen in Nigeria. Het draait af begin. Maar wacht, je tak dat de man net taki LDP. Nee, de man net taki bro. No, de man tek pakito kong. No. Wacht. Ja. Jullie willen meer van mevrouw. Die horen mevrouw die of die. Hele partij broer. De man sorry dat ik ook maar kon join een partij. Pakito komt bij. Zomaar kom horen. Belfort komt bij. Zomaar horen. Wat is maar kom bij? Arki, het gaat niet daarom. Bouta mek Luku no. We moeten leren uit het verleden. Bouta heeft ook alle rommels genomen die in de partij kwam. Wamasa bluff je om een jari, damo konona you, damo kon sluiten tak Luku baas.
mo compet you. Ama tek wan waidu. Maar ik wou wat je doet niet keren, dat ama pot wat. Iedereen die Bouta heeft genomen van de andere partij op de lijst heeft geplaatst, is niet binnengekomen. Want Waidu was bij de PL. Maar ik wou wat je doet. Take you krabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng. Na tampum fui ala. Ja toch naar die keri toch? Ja, maar Sanfo Waidu. Ja. Sanfo Waidu. Dit zou niet mogen gebeuren. Want na een strubbeling in NDP tussen volgens mij Abraham en Doki. Want Doki bouw harde seat of niet keren, Waidu bouw kan inzien automatisch. Ja, en zeiden met een Abraham Demko potentieel trappen, God weet, mijn drapen in een soort van zaak. Is dat de man dat ook? En dan zijn er heel veel. Want dat mijn normaal begrijpt, toen je een foto man, zij bemoeien aan die keer. Doki is de koning van die keer. Maar je begrijpt me toch dat. Alla desa, en wat gebeurt er nu? NDP, en wat kan nou dan gaan denken dat het volk is moe van de VAP, dus de NDP is de volgende optie. Maar intussen zie je ook andere kleine politieke partijen als paddenstoelen reizen uit de grond. Maar Doki komt baga? Huh? Doki komt baga? Soms. Doki? Ja? Komt baga? Komt baga? Nou, los voor Doki. Doki nou kon in een structuur. Maar mataki, steun NDP bakken. Maar Luko, amataka mo steun NDP. Maar als je 4 jaar lang niet zwaai hebt laten horen, ben je dood. Nou, man is man. Oké. Maar is, ik weet dat die man is koning van die. Ja, maar nako. Doeki is niet keri zoeken. No, de miwashi, motak nuchter, isabi toch. Mine passen emoties toe met attack van Sande. De NDP-regering moet de NDP-partij moet krachtiger naar buiten komen. Tak effiëren a tegenpartij takso. Want de man die constant, even mama, ko actie miljoen de man vraag. Waar was je 10 jaar lang? Want tegen mama ben, maar ja, min aftakking. Even mama, ko actie me, waar was ik 10 jaar lang? Is dat weet toch? Want die andere partij, de VHP, kijk nog steeds naar 10 jaar. Maar die 10 jaar is geen 10 jaar, is inmiddels bijna 15 jaar. Begrijp je me? Dus waarover ik het wil hebben is, jullie NDP zat in de oppositie. In voeren was strakke oppositie, maar mijn vinden mij voeren wat keiharde oppositie. Want oppositie zou VHP voeren voor 2010, kom in 2020 NDP. Hoi, en dan ben gewoon. En om man je vergeet in 2015, die Bouta winnaar verkiezing. Na 26 zetel de man winnaar verkiezing. Sa VHP taki, waaronder Santoki taki. Het volk heeft gestemd op iemand die populair is. Dus we moeten blijkbaar werken aan die man zijn populariteit. En dat de man doet vanaf 2015. De man kon dan was zijn moe. De man kan is Bouta schuld. Ja, pro. De man kan was zijn moe. Dat was zijn moe. Met Bouta vakbonden. Alle dit soort man. Weg met Bouta. Bouta kan taki. Ai. Nanga moro, arki sama dag erbij. In 2015, nee 2019, die man kan valuta weg. Maar met tegen jogi, zomaar jaren gona rechter, gona de voorman voor rechter. Voor wetgever mag meki, dat je lekker recht springen, maar je poort en zomaar doen. En dan mag je toch, je voet beest, dat de man tegen een jogi. Want dan straat je de man die in het parlement, dat de man tegen man. Maar je ziet toch de Marokko tapakkel en populariteit. Want de Marokko, de man tak was zijn moe. De man begin dan was zijn moe. Als hij man zal landen dan een helikopter. Als hij man zal landen dan een helikopter laat. Bij de man was zijn moe. De man begin weg met Bouta. De man, misabete me bede, me beda middelbare school toen in Sranang. Toch, onegwas koro 2 weken, 3 weken lang. De man protesteer, leerkrachten hebben het werk neergelegd. Alla soort fasie. Want vrouw, misschien tangen nou de mij die la video taf. Ik ben vrouw in de zin er ook op weer maar ik heb geen vakantiegeld meer. Is dat wat tori toch? Want vrouw, want bitches maar kan. Waar zijn al die gasten? Is dat weet toch? Filmpjes de pedemalik naar een dorp de dan alla de soort naar een dorp op Berenstein, pe Berenstein dan alla de mannen de. Look nou, moet je want zien voorbeeld van voor pakito sana maar. Ja. Hekel dat die samen doen.
van man ben ik een keer tegen Bouwtjes. Maar tegen eerlijk, mee ben in Nederland 80, dat is aan Dena in Suriname. 82 deden maar Kirisma. Dan man kan bewijzen van man ben ik een keer tegenover. Maar tegen eerlijk, baka 80. Toch? Dit is maar bij de geers in Suriname. Mi abi tina in Suriname, dan meer dan maar hoor wat tien mi. Misre be bari tak yo. Trans toen in de best toen si voor ba. Misre be bari tak yo met polo kirre man ja man pat met die sanganaki. Ik was ook tegen anti-NDP. Ja. Maar naar gelang brada je jere go je si je taki je. Dat yo. Ala ne para sa mere. Ano true. Na fabels. En misschien dan mi aya brada tap televisi. Van een man construeren een lee veroordelen man. Ten onrechte, ik snap dat met mijn cultuur te zeggen. Dat me weet, dat ten onrechte de man veroordeelt deze lee de lano bootje takamana cocaïne dealer. Nou maar, de maar ook. De begin zien zijn dat in dat jong. Ano kan is een straat man zei de ogri in stap voor de consequentie punt uit. Maar die is nog kant en dan openlijk pirbosu. En dan bekend tak mi bilang allemaal pakje toe. Maar die mi komoro wijs, misschien meere, misschien morosani, dan kan draai en even ama nou jong boy toch, ama draai. En dan maar je geeft toe dat jong. Het doet dan stem dat maar toe. True. Maar nou moet je confetti. En je sama tak dat. En dat niet van die chief mee. Look. Mi ada go tegen in toch. Maar je sama tak dat. Ama dat kan persoonlijk. Verteken kan. Werk kan weg. Ja, maar daar heeft hij een zware job aan Luko. Maar dat mag je dan. NDP, de man moest kono de, de man voeren een strakkere oppositie a campagne, de man hara campagne acte. Want men offend de man hara campagne. En dat je offend de man next. Dat is afstaan hè, maar wat die Amerikaan. Je moet toch canben qua India go doen sani. No Brazil de tapa bergi ook toe. Dat Brazil dat normaal. Niet dat dat begint doen is aan toe. Dat pet NDP de. Dat NDP moet doen. Als een voetjan, verleden denk ik aan niet. Dus Isabel aan de waring niet editor. Maar dan want ik die chanter go naar India. Die van die volgens niet opstaan chanter bakre. Minus apa sana sih? Minus sabi. Het kan een sprookje zijn, Isabel dat. Ja. Maar dan moet ik denken, is de smaak dat ik allemaal bekreeg. Dan kan ik er wel bij staan dat ik allemaal bekreeg. Dan moet ik zeggen, ik kan de midden dat ik allemaal bekreeg. Ik moet horen dat ik allemaal president van een contra in Suriname. Mensen hebben vaak in het begin, maar man president. Ja. Dus dan moet ik ook naar India. Dan moet ik zien India daar. Want dan heb je India, dan was sprookje, Isabel toch. Dan moet ik vieren street dat jongen. Mij want tien lolo in die stani man. Trump president van een contra. Dan loop ik naar ja. Van hij vieren. Dat na emotie van man schrijf je toch. Dat kan maar bakken. Ja. En zij me kan ook krijgen. Nou, ze dachten dat joh, me begin maar ik me chinja. Wat is dat toch? De mensen zijn volgens voor zijn naam schrijven last time voor India. Dus kan dat die emotie overvallen man. En dan mag kriebelen. Dat is menselijk. Luko, kom, mo terug tapa Changwa India, oké, ama mag. Bransi go doen Santa Pembergi, ama mag. Maar je weet wat, Afrika doet ook. No, minder stap samen doen, maar ama mag. Ik begrijp je toch? Maar Atorina, kijk, koop dat over verkiezingscampagne. VAP is heus niet zo sterk in de verkiezingscampagne. Want tapa gebied voor huis aan huis, de man Ola Singba. Want you know man go naar de hoe zeg je, de mindere wijken, de achterstallige wijken. Naar de ghetto go, is dat weer toch naar de ghetto, you know man go naar de ghetto, begrijp je me? Oké. Maar dat nou een minpunt bij VAP. Maar ishim im luku de eens naar mij of niet? Pe shitak de man trangen lek fa jogi tapengi bouw van tap dati. Tap dati. Dus tap lei. Bluff you. De sanat de man trangen. En allemaal aan de boven waren, want trauma bij de Ramsekool, Ramsekool bij een interview naar Station die nanga Shang as nasi. Ja. Hey brother. As nasi bilo was nasi wel. Ik heb maar toen brother kom uit je mond tak say sabi. If me bem stem, me bou stem gi omu, me bou stem gas nasi. Maar dus hoe vind je maar shock je zetten?
De man is zwak. De man is zwak. De man tranga, maar de man is moro gas. De man a power, maar de man is gas. Brada, if me like wat je mij wat aan de straat hier, toch? Dan ik denk dat hij moet stemmen voor NDP. Dan moet je zeggen, want NDP is taki. Me kan go, dat je blijft straks met taki. Iedereen is maar met taki. Dat is maar met taki. Vast achter man. Juist. Ja, mevrouw Drap en mevrouw Sadine of mevrouw Ansadi. Ansadi. Of hoe komen wij nou? Hoe komen wij nou? Ja, hij takkie wel. Maar luister. Ik vind die des maar de... Ja. En dat enige wat toe. En dat enige. Look, een enkeling is een drenkeling. Je begrijpt me toch? Een enkeling is een drenkeling. Maar if de man bij abba power, gezamenlijke power, toch gaan eenheid, dan de man, de boshi. Maar inom gieden we partijlijk VAP. Inom gieden maar ruimte voor inom gieden maar ruimte, nee. Inom gieden maar ruimte. Want dat was aan de counteraman. Juist, in counteraman. Ik tak A met dat B, ik tak C met dat B. Ik tak niet met dat jongens hoor, jongens. Even een fetti dat we fetti. Fetti? Precies zo, even een fetti dat we fetti. Ja, tuurlijk. Nou, wat toch niet, brada. Maar ik wil gewoon bier eten. Dat deed doe, dat men dat doe. Dat men dat wat maar voor. Terwijl, Jogi, brada, ik wil gewoon maar ik Jogi in NDP. Boy. En dan doe je nou voor ik zeg. Maar zo maar je gewoon in NDP zei tak echt. Wat maar ik maak ook aan de. Nee, brada, alle de massa. Lugo bijvoorbeeld, ik kan gewoon naar een makko. Ik kan gewoon naar een toch. Maar de man dat de man takkie. Maar het is een roepende in de woestijn, want de man moet pikken op. Juist, de man moet pikken op. Dus Mako moest gaan naar het parlement dus nog. Nee. Zij want voor Mako. Mako tak boom, Mako dat straat, Mako dat pas straat. Maar dan eigenlijk, meneer Oostburg. Ik ga onmiddellijk meneer Oostburg, ik ga ook hier naar het parlement. Look nou, die zijn die straat. Er mag parlement tak was niet. Maar wat de mofo, wat de matrasan heeft taki. De mij tak, na patat in de mofo. Nou, maar beter dan Na faya parlement. Ai. Nou, maar kom ook zo, dan beter parlement voor. En maar dat doen naar parlement. Dus kan je heel dus terima als je maakt de op een long. Nou maar, luko bij voor. Na grapera. No, metegi. Dus NDP de man Marokko moro trangatapa gebied dat imko. Want de man liep de maar voor 2015. Misap ete manga mi omus dona mete mi omutak mi omu bewer mi ede tak ya bauta wini bauta mi tak no weer mi ede nanga sandat no de. Luku safe satapa veld. Isabi toch? Want inderdaad abe kontranga in een periode dat. Abe maar zeide abe kontranga. Abe kontranga. Maar NDP doet moeite, maar 2015 kom in 2020. Vooral vanaf 2017 kom. Abe kontranga acties rana, maar zeide iedereen abe kontranga dat VAP. Popotang potap NDP tak misayo do, mo boycott you. Valuta wet, Alasani. amnesty wet, ala de sana, wis VAP no be aba machtief trekken wet in. Maar de man begin via recht, a corrupte rechterlijke macht. De man begin aan een valuta, want de akkoes begin drop. Want als hij kon sparen, want hij volgt bij de straat. Hij begin bar weg met bouta. Als hij zei dat je no. Als hij niet aan boven bent tegen man, dat hij niet kon aan de macht. Alle de wet zijn onmekkie. Maar brokken en bakken. Want dat is een voerman naar op weet ik veel wat. Ja, maar Loco. Maar die campagne, je was straat, money moest dit doen, de VAP money. Ja, als het in de partij. Maar NDP money toe. Ik zeg nou, als het. Nee, dat kan NDP money. Zo'n beetje organisatie dat man money. Is op osser toch? Ik met dat de man money dan maar zo'n beetje nou weet ik veel wat. In de ano. Loco. Money man. Loco. Money. Als het in de partij altijd toch afmoren. Als het afmoren money altijd. Omdat de man heeft voeren, de man die aan de macht. Dat van de man aan de macht. Ja, de man gebruikt de middelen. Juist. Wat look Arki was minister voor openbare werken. Amai die opdracht dat de mij kring partijcentrum voor olifant in Ikeri gewoon. Is makkelijk toch? Amai die opdracht olifant de mij kring de olifant gewoon. Dus met staatsmiddelen. Is makkelijk toch? Maar look nou, als hij voor een branche, me vergeet per maand met een propaganda, ik zeg het ook. Dan is hij, dus mij komt aan mijn vice-president. Maar ja, maar volgens mij wacht dat naar Flanti. Naar Flanti? Want nu de president, na president, jij doet, in kan gewoon al laten met de Sandra. Precies. En hier wacht je, brada, even zien maar, maar dat, Luko, de man, dat naar de man geluk, Luko, me echt gun de man.
Die chan wina verkiezen, mi de eerlijk, mi gun man a verkiezen, mi gun man a overwinning, mi gun man. Omdat inderdaad, ano ben go voor 2017, go met 2020, ano ben go. En zeiden ano ben go, NDP doet alle moeite voor draaien konre, maar de man in het parlement, de man op pompu, gaat op a boycott voor VAP. Want NDP ben op macht, NDP moest ben make wet, NDP moest ben doen bepaalde sani voor ben zwakkie de man. Maar baas Refi, die de man op de moro, hij heeft ook steken laten vallen. A man doen aan toe sani steken laten vallen in de zin van, if a man ben op de, luku ala de man like bouw vast de omama heen, en de adviseurs en de bla bla bla. Toch? De man ben kateya man tak ewo make zo'n wet. Make zo'n wet. Tak wie say sa santoki no matron president want wa onderzoek de about so wan san sa de mai taki if ama soet wan chimboy of sang make wan san niet doen want deze VAP deze president hij is wel in staat om het te doen. Amana busy look hoe amai fight Adin. Oké, Adin is vrijgesproken in beide. Ik ben geen jurist. Isabi toch minus afvares ama is vrijgesproken. Maar look hoe bijvoorbeeld sa ama wan doen. No de ama de bezig na Brunswijk. Aman trekken een soort amnestie kwestie, aman trekken in Alassani. Dus nu rest er alleen nog een rechtszaak. Aman trekken in het, hè? Aman taki, de man zijn onder. Juist. Dus trekken maar in. Is dat toch dat? Je hebt die poepen plas in ST. En libasan dat hij, believe me, voor nogo met de verkiezing. Voor nogo met de verkiezing, ja toch? Je ziet VAP doet er alles aan toe voor nogo met de verkiezing. VAP doet er alles aan voor Rokotapa project. Je begrijpt me toch? Voor Rokotapa project. Luku, bouwta ben mo pas China. Amanda China. De ma berecht man. De ma berecht man. Sa amandu. Aman go verschijnt toch, want hij is bij verstek veroordeeld. Dan ma bij abi verschijnt toch? Aman go verschijnt visrechter. A hervolk is op mijn man. Daar gaat het allemaal bij de onafhankelijkheidsplein. Toch 2020 je las aan verkiezing. Op een Bouterse highway. 18 mei of om mei of 10 mei op een Bouterse highway. 25 mei 2020. Je las aan verkiezing. Je begrijpt me toch? Je las aan verkiezing. En Bouterse refino doet no moeite ook toe tak. Op 16 zetel. Kom bundel naar een beb. Nanga dis, nanga dat, compet NPS, desnoods me offer. Desnoods me, nou even, desnoods me offer want toe, maar tak, maar mino lusa mata. Bouta be Brito Landa, want asam sana ni keri, laatste moment Abrahams, ik kom niet op de lijst, Oké, mooi. Maar Bouta berika, oké, wana mag die VAP, wana mag die, want het was een gedwongen samenwerking, VAP, ABOP, PL, NPS. Is een gedwongen samenwerking. De man tak wat niet bij elkaar hoort, zal niet bij elkaar blijven. Dat hij de man mag eerder over. Omdat de man bij wana konri. VAP had erom gevraagd. Bouta kan met hem wachten. No, de man bij wanning. Dat Bouta gidema. Bouta gidema. De man winnie, de man vindt dat, you drie big mopo snel, make me opbouwen konri op no, isabi toch? Het mag. Het mag. If Chano doing, kotak amayere bijvoorbeeld, takamo last verkiezing, 27 mei, kotak 26 mei de mij terete. 27 mei de man op officieel kotak. Ja, money de bede dat met de man ja kon ze snel. Ah, rommel. Money de bede de man de besaf van pai de man. Ah, rommel. Rommel. No, asana puur chan be wan teka konre abra. I wina verkiezing a volk stem gi amang teka konre. No asem volk angri ek kier de man de mij pina. I begrijp me toch? De man shifa chan de ama ware art. Maar de NDP moet meer gas gaan geven ook, want de mabeka, if NDP be op, if Chan be op 18 zetel, en NDP 18 zetel, de abo de wan nek aan nek, do boshi suma boroko samen nanga suma, je begrijpt me toch? Do beka onderhandel. Maar NDP berika, we wina verkiezing gewoon, jongen. No, maar ze willen niet genoeg van de mensen in de oppositie. No, maar en ik wil maar ze dat maar staan staan voor Bouterse China in die op de manati. Maar verleden sinds na asan fusea die de man geschreven in toch? Yes, Centrale Hoofdstembureau. Ja toch. Dat man is neder naar Granos.
die waarom je redenvoering. Dan mede-eerlijkheid. Toch? Amantak je tak sampsana insrena. Die bouwt ze ik kom bakken daar maar hier dat ik de man veroordelen man. Is een unicum in de wereld. Ik zeg ze nou unicum toch? Want ze die nooit sana in grond tapu. Sana insrena. Dat gewoon zittende president wordt veroordeeld door een krijgsraad in zijn land. Unicum. En dat betekent het toch? Hoe belaffen was dan betekent dat je dama ben kom bakken. Ama jere sana. Abem tenen dat bon. Krijgsraad, wie zijn jullie? Rechter. Allemaal zo'n rechters toch? Inpakken. Inpakken. Inpakken en later arrest met portefeuille voor zo'n tribunaal. Dan kan confronteren het waarom en het hoe en de noodzaak dat onveroordeling. Maar dat toch even. Aan een grapje hebben, bro. De man ben veroordeeld wat tomato. Trump. Ja. Trump voor allemaal de gevangenis baga. Pres ama de man sa veroordeeld de man ama yagi alamala. Maar sa fusen me ama kan doen toch? Is het toch? Isa fusen me kan doen. Omdat de man kon aan alle rechters, boven rechters. Maar yagi den en ama rechters in een hoogste rechtscollege. Hoogste rechtscollege. Ja, maar maakt het toch? Met de Samwani toch? Dat verschil. En dan met hij maar hij balanceert op een kortje. Want dan rechtbanken in een congrete, die alles maar sapt want de mannen echte rechters. Ja. De man is neutraal. En de man is vrij maar de man. Maar dit is trouwens wel met die. No, maar de man loko. Maar dit is trouwens wel met die saire, de man die moro gashere. Ja, maar antru wan no de hier no de dat is zo veel hebben. De man wat nou ja gewoon, maar no de man is aan street media kom. Maar nee, dat je bent zo para kamatak en bende in baspresi. Moro de bofadon. Aan de law 15. Ja, maar loko de staan uit amana, loko de staan no de NDP. De man kon zwart op wit. Laten ze die inlichtingendiensten van ze aan het werk zetten. Mek de man ala de tori saka leki, ala de promotori fu VAP saka leki. Mek de man mek de tori leki, mek de man kadoro. Isabi to mek de man pai sente, kon tap televisie, kon live tap YouTube, kon do ai. Kom actie was aan. Dus look nou. Van Neder dit hoor, naar van Granus dit. If de man in het parlement, no man let a fire. Fai denken afaya kan leti. Net een soort man dat begint tak jongen. Look nou. De man is speciaal. Is dat beter? Maar mij tak maar tak groot staan voor de man kan wiki. Maar is het vast niet zo? Is het maar is het vast ik. Want van de man de man die wel in de slaap. Ja, maar bouta beta kenkba. Als aan sa VAP doet creëren. Dan zijn de Boutersers en de Abrahams niet meer of ze zijn er te oud voor om het te doen. Ai. Young blood. Ja, maar young blood na modosani na bla bla bla. Tap masa mite wangi mek geluid. Alla si mek zolang de man lang een microfoon die in meka geluid in bige contra de man. Ja toch, zolang de man lang een microfoon pot nemen voor je bige bluff VAP. Ja toch, ja, maar de street media toch? Ja, maar street media is niet genoeg. Maar street media en NDP'ers. Juist. Ja, street media. Na mafastraat is niet naar jou. Nee, maar na mafastraat is gewoon. De man in mekabarin na maar ook het bigi money later. Ja toch. No maar imluku. VAP man, een VAP'er. Zolang ilanga microfoon die amang klari. Amai bigi tak over bouta. Wist van bouta dit ba? Amai bigi tak over bouta. Nanga fufuru. Amai bigi tak waar was je 10 jaar. Usap de san dat ik ba. Precies zo NDP'er. Zolang ilanga microfoon die NDP'er. Bige bluff via Peter. Deze partij moet weg. Is een waardeloos. Bluff de man. Ik begrijp het toch? Je bent bluffie, je bluff gaat door. Unaf nak kofu. Maar NDP hebben voordeel. Want men mag via van zijn begin. Juist. Je counter. Dat je counter. Maar dat neemt zaak. De man berekent dat het volk is wijs. Het volk is wakker. Het volk is wakker. Maar je want mustaki. Zo moet ik microfoons. No.
zolang je naar NDP je vertegenwoordigt NDP toch? Maar nou, dat ik nodig de partito, de matik. Nee, in elkaar mannen, nee. Maar moest contacten dan. Luister naar Biggie brother. Aan de mannen dingen man. Na de mannen die 10 jaar lang aanbewend. Regeringsverantwoordelijkheid. Want nou de man ja het is. Want als je adient ik microfoon Biggie Barry. Ano Barry Biggie Barry dat demonstrator niet zijn met demonstrator. En nu demonstrator de man het bakken. Ja, juist. Tuurlijk. Die bluff de man. Hey, 2020 openlijk Yogi Taki. Baka 25 mei wo yagi ala de yapi gwe want ama be karabchin selfana afonswa in het parlement. Yapi. Ta ama take gewoon baka 25 mei wo yagi ala de yapi gwe. Ama dat na Pier Borsu en nooit ama voorzitters die nu de huidige president is. Fluit ama terug tak Yogi controle beheers. Nooit nooit allemaal voor zijn minister is integendeel is het is zijn minister. Maar drape mevrouw Simons sorry tak lukono. Namina basia. En dat Yogi die ik tak mensen meer maar bij de onderwijzer. Nee, maar dat niet. Maar drape abe ik tak koni aden tak verstaan Hollands. Dan mevrouw Simons zei tak brada. Terus staan terug in mijn wanita en zo. Maar ik kon niet ook, de otak en bakken, maar met dezelfde strekking. Dan vroeg ik, wegwezen. Dus maar ongeveer dat... Wegwezen. Alleen die moest komen of via naar Dorothy. Ja, natuurlijk. Je karmi yapi you nou apus pusi. Klaar. Bluff de man. Bluff baka. Dat. Lek fat Trump. Dat na propaganda strijd. Lek fat Trump be kon toch ala siya ma be bluff a front. Harris no. Harris. Maar hoe zie je dat mevrouw Bouters zou het wel kunnen? Ja, maar luister, zij zou het wel kunnen, maar dat zij doet. Maar iedereen die om haar heen is, moet het doen. De man moet one pad, je begrijpt me? Want tegen tap tegen look de VAP meeting, mine volg de rommel voor de maar, maar tegen look de fragmenten, de korte fragmenten, de is het. Ze komen allemaal. Wie is vast Cedric van Samson, het Don Sani. Toch? Maar dan gaat Don Sani aan mij bluff de man. Je begrijpt me toch? Dat omgekeerd, je bluff kom back, hij van mijn bluff idee, bluff aan man. Is dat weer toch? Precies zoals aan moet doen. En met feiten. Met feiten, ja. De feiten, want alle zijn allemaal bebluff de man. Waren leugens. En is maar tegen maar gewoon in de feiten, dat is dat weer toch? En look nou, Yogi tegen boven dat keren nou, en keren papieren gekon, dan is dat jij die naar PG. Nee, maar wat maar zegt dat je dat maakt. Nee, maar jaren nou. Maar hoe heet dat? Nee, maar jaren nou. Yogi tegen boven dat die. Dat boven is dood lafu. Dat boven met pika maar dat. Oh, je want jij niet PG, zo PG. Afvoerwan. Dat is je want jou lot drapen. Maar man het tak next. Maar hoor nou maar voor. Nou, maar hoe heet dat? Nee, dat vind jij zo niet. Eerlijk. Te maku te kan microfoon. No, me no want maku taki. No, maku taki. Me want maku anawa hoofdbestuurlid. Maku no def in een verkiezingscampagne. Ja. Nee, maar hij doet dat zijn best. Maar mensen die moeten praten. Makulo bek boli la NDP. De wasa bek boli de bouwvaart, de baan dat. En de man die werkt in het bestuur, de man die want golei akondre. Maar dadelijk vandaag of morgen. NDP wint daar nog tot het ministerie. Dat nooit meer tak wasan. Nooit meer verdedig NDP, nooit meer verdedig baas. Zomaar Maar wakkie. Nu was het toch? Pakito ook. Wat is zijn functie? Wat is zijn taak? Hij moet een taak krijgen. Maar allemaal wakker tapaveld, sowieso. Ja, sowieso allemaal wakker tapaveld. Want allemaal tapaveld. Ja. Verkiezingscampagne. Toch? Het komt nog. Het komt nog. Maar de man sabe dik ba. Sabe de 14 jaar geleden.
Nanga 14 jaar geleden. Ja, brother. De man had me aan jere. De man toen jere. De man had me aan jere. Oké, dan moet we stellen hoe we vragen. En dan jere de man had je in verdedigen en aanvallende. Maar van San City, want zomaar je een president, want dat NDP, wat niet nog komen, NDP winnen, hè? Zomaar OASI of zomaar een president, als dat City. Ja, dat hij volgens mij al wiki de kon, wat er wiki de kon, dan moet kan de agenda zomaar transitie, zomaar ook mag bijvoorbeeld tron dat is dat de man het maar Uchi was massa, ik dacht, ah ja, maar dat is gewoon president. Nou, een vrouw. Nou, een man heeft een president, no. Een vrouw, me was. Vrouw moet een president. Vrouw, En is de vrouw die kan een president, no. Nou, mevrouw Simons. Maar, hé, de man heeft een vrouw, ja. Toen maak ik het vrouw. Hallo, man. Ja. Hallo, man, de chief partij. Dat een vrouw nou vervoeren, man. En man, Koerdische. Ja, bla bla bla. Look, no, maar dat me bedoelt, toch? De man heeft de kleine partijen, refies op de man rol, tak, hé. Wie is mijn bewijs, mijn bluff, want toe man. Dat van jullie bigi partij nog sap tak in bluff go bakken. In bluff go bakken. Ik begrijp het toch, in tak go bakken. If you want to president, in taki. In taki ja. En mijn nou, als je model taki, bla bla bla, in taki, in oppoisting. Ik begrijp het toch, in jumpo, in lofu linker, rechts op het podium. NPS in Eshi, zomaar tak naar NPS. Dat de two young boy dat het toch, hellings na nga atong pai toch. Maar weet je wat aan NPS? Nou, maar dat moet het ook. Met het van mannen neemt. Ano hela sa atong payo ang trama min sa fan. Wat doe man dat? Rusland, man Rusland, papa. Wait, chama. Look no. Look no. Pero ko yere chan we yere, DP we yere, ABOP. Paf NPS. NPS de bezig. Isap NPS na foste sani. NPS ko stabiliseren. Aframboyan be chiri. Aframboyan be chiri. No dem a potip chin koko lampu oli. Fama lid bakap chinso. Maar ook kom. Wat Patricia, het is taki. Ja, maar dem a. Patricia taki tak dua. Patricia NDP. Patricia taki. En Patricia na presiden en NPS. Zolang Aman is daar Libi. En trouwens in akil sak voor Aman. Ap meneer Rusland. En dat toen man het brada. En sabi had maar volgens mij dat NPS bewint de verkiezing. Ano door de toen man is. Financieel naar Rusland. Nou man. Ik moet zeggen dat NPS bij een stof toe in een maatschappij. NPS bij aanhangkaba. Trouwens, lukus mana naman ik mo NPS go op de partij. Wat sabi tak bijna zal ik dat hier NDP. Nou wat NPS is? Ja, klopt. Wat NPS is? Klopt, want NDP is een jonge partij. Wat NPS is? De mama de NPS ook. Maar ja, is op zijn cent ook. Ja, mama drape no brother. En een man daar liberté, een man voorzitter voor NPS. Nou samen de mannen Lucas aan het maar voor mij samen dat heeft ze. Dat heeft ze. Ja man. Ai. Dat heeft ze. Maar de roep op top. Maar de roep op dat de NPS moet steun. VAP. Terwijl er rommel en rotzooi in het land gebeurde. Maar me nou als je er is een Eurokaboe toch? Er is een Eurokaboe. NPS nou dit te vertrouwen. Dat ik partie bij vast aan man. Een Rusland, een Venetiaan. Ik ga toch. Ik ga zomaar. Maar het is het dan. Nee, natuurlijk. Alles op zijn tijd, hè? Alles op zijn tijd. En je moet rekenen dat er was eerder bij Pori 10 zak bakken. Dus dat moest verschonen. En volgens mij. Tot. Nee. Tot. En er hebben Pori bijna in NPS. Dus no. Na verschonen. Er verschonen. Door dat siki. Look, en verder tak is zo siki. En dat tak toe. Want dat is in privé. Maar bij tak gewoon tak je als siki. Maar Libis maar bij de neera. Maar nou een teamboy toch? Wat tak nou. Natuurlijk maar doen man. Maar tak je openlijk. Es maar dan maar met het podium. Ja, es maar moest abara voor doen man. Hey brother, ano grapakes bij me kiara. Belly nou echte fout. Belly Maar Belly was oprecht. Dat is die barba. Ja, maar die man was oprecht. Ja, maar met dat niet. Sabi toch. Maar look nou, alles mij bribi wan gado. Sabi toch. En dan maakt hij godsmolens maar langzaam en is ondoorgrondelijk.
Me denk dat Chan dem kan bewen. Volgens mij is zoek maar naar Chan. Ja, midden. Grap. No, dat net tak toe. Dat net tak toe. Want dan nog grap maken we nog. Mi gun amang. A volk gun amang. Tak luku. Volk gun amang. Volk gun amang. Do de maar sisuma na Chan. En Chan porengi VAP. Nooit meer VAP. Maar net taki, uw vrienden Chan kan komen. Maar volk sisuma na Chan toch? Maar nou weet ik dat jongen. Mijn vrienden Chan kan komen. Ja, maar dat vast. Jaren na met takken in de lijn. Omdat de NDP'ers slap. De slap, de tap de boeken. Ja, de maar slap. No, de maar slap. Dat kras, je wat kras de maar even. We wat kras dingen. We pot pa de bagage. Porke baskita. Ayo, jere nee. Je was hier de mij naar veld. Was hier de mij. Als je de mij naar veld, brada. Amana moeilijk, want je liever onverwacht gaat er mee die bedrapen. Sma moest je kooit tegen toch. Takan tak bara fa dai direct in begin tak wis camera no de tak yo le fa yo si yogi e ju wa tak yo wan si la wis pe mitanga yogi wis si bo mitanga yogi oro woyo langa wa microfoon amai big bluff NDP isabito da omgekeerd huwelijk NDP wis na de doso ibede je big bluff de man wo Isabito, precies zo, dat doet de NDP niet. Am sis dat je moro mee, je doet maar tien moro beschaaf moro mee. Bluff de man. Sakatang aja deh. Isabito, in bluff de man. Dus jij ze van de NDP, Ratori. Bluff de man, want de man, de trauma is bluff nu. En de man mag win moro, want de bari. Ja, minister. Dat weet ik toch? Pas me ama de lukken de sani. Maar ik ben van de san. Zij zo met dat toch? Ja. En ama be na jaren. Ama be giwa inzetten voor fa de cara san tenema hol post fa verkiezing kawaka. Fa kan het nembaga. Ja, opiniepeiling. Ama be gaan opiniepeiling. Voor inzet Mickey. Ja, maar dat kan jaren. Maar dan tak kan jaren. Dat is apa kel hikmat voor dat toch? Ja. Hikmat karamang fotoboy. Ini is zo tak fotoboy. Kita zo tak fotoboy. Huisslaaf. Oké boy. Moro met dat lekker huisslaaf. Want dan maar. Mikirek. Dan begin maar bij dat je fotoboy. Dan tak je minder. Ja. Dus daar amai takang ajar, damai lah jar, tak ayat mat disi amak karama ne ma kita ne. Esa jalo teh amak, main af karama sudah. Mana hikmat. Amai teh amak tak saya betul. Ne karama so. Onta mani tak atore da makarama jar teh amak tamam jar. Terus si dialek tak jar. Karama sudah. Amai teh amak. Eigenlijk aksan ko na ma ere wat isaba ma kan fa ere man ama aksan ma tak isap so tak ama kan football weet je wat football is mama no go en tap sa jara le tak yara ama bere ke ko na ma karama so ne isabe so na ma je aikle ada luguno asani si e helena mina otra san baka Volgens mij zijn ke die van der Saan ja van der Saan ja betakan lembo fasem ana voor een verkiezing is een prognose. Daarmee te gaan lembo. Brada, ik ben nou jongen 1 op 1. Met takken met leggen, ik dacht van mijn doa zijn of van mijn doa zijn. Mensen, dan maar maak je lembo tak jongen. Je begrijpt dat met tak. Ja mensen, je ziet het aan de Dora kijken van programma. Wat die bij, dan kan je nog. Ik was ook van mijn mede-collega. Ik zei dat ik allemaal niet meer. Ama aksama lukuno, ama aksama tulis tak yon, je begrijpt dat net aki. Ama ne pika man, omdat hij, na zijn van de sandisi, ama chakol no falera. Maar nu is dat ama lady want ama godder van uit tak yon. Je net er man, je ondervraagt me, make you een antwoord. Maar is hij ne begrijpt dat net aki? Friendly, dat tijd met dat no. Leg me bakken uit. Wie is 100 lezen? En dan gaan we leggen 100 alleen die kan begrijpen. Maar die kan maar. Is het met van. We kunnen aan mij pirate. Ja, maar mensen, al bonen wachten. Wacht. Je betalen bonen. Even wachten hoor.
Maar Beta was de keuken van de mensen. En Beta heeft bruine bonen gekookt hier. Die is abakana zonde die zie. En natuurlijk, we zorgen maar we praxeren bruine bonen. We praxeren bruine bonen. Ja, Joru, we moeten bijna afscheid weer gaan nemen. We moeten ook die bakken. Zijn er nog dingen die jullie willen zeggen? Iemand tak bruine bonen, toch? Dat begrijp me, ik sta aan zijn bruine bonen. Ja, maar dat moet niet. Abona brabi, ik sta aan zijn bruine bonen. Ik pot kippenvleugeltjes, ik pot zoutvlees, rookworst en kipchasiu. Rookworst. Ja. Rookworst en Kip toch? Na kip. Ja toch. Oké. Ja, dus dadelijk was het smullen mensen. Next morgen, meer is om met die dingen, man. Met die lijn, nou, als ik apart hoef para met die. Ja, maar dat komt met nou, maar ik had 3 met die nou. Gewoon met die, man. Dat sabi met die lijn. Met die lijn, man, puro. Ja, het is er maar dat met die lijn. Maar dus para met die mensen. Met die lijn. Het is dadelijk lekker spullen. Hier, ik hoop dat u daar in Suriname of Nederland of waar ook ter wereld ook lekker mag eten. Goed, zijn er nog dingen die we moeten zeggen? Anders is het tot volgende week zondag weer, mensen. Zeg het maar. Wat hebben jullie nog in petto? Ik heb nou niets te zeggen. Ik zou zeggen, ik denk maar Lucatra programma voor Bori, voor mijn Bori gewoon. Dus ja, ja man, sinds dan horen we het wel. Mooi zo, dankjewel Beta weer voor je bijdrage deze week. En graag weer tot volgende week. Meneer King. Ja, dat van you en hem, ja, want dus maar dat on to it. Ja, boy, wacht you. En boy, dat brengt bonen aan de maar hier is allemaal lekker. Ja, tjago. Dat betekent dat misschien een programma voor een kel naar Wales. En betekent nou een collega van jou bij interviewen man. Maar oru neleki, maar nou oru NDP'er. En het niet vergis me, die sabah man. En dan maakt me en dan samen taki als NDP'er. We beginnen op je voor gesprek met jou. Dat we NDP'er den in een NDP no me verkiet van mannen, maar mannen Douglas, maar mannen Abdul Ghaffar of nou weet Abdul Ghaffar. Abdul Ghaffar. Hij is ook zo'n insluiper in de NDP. En dan maakt hij toen aan een manier je brokko NDP. Mevrouw Simons heeft een jaren. Bon, voor mij met dat kan bouwen. Maar voor een nieuw Surinamer, een non-cousin. Met dat kan toe, dat kan manier Abdul Ghaffar. Afvoer nog ook ba. Ik kan beginnen jagen. Kan de baas weer vrede jagen. Mijn drapen, mijn tijd jagen. Mijn tijd jagen. Is dat voor zeggen? No one to the kadoro. En we hebben ook NDP'er de die kan komen met het parlement tegen jou tak lukono. De man in NDP, maar het zijn allemaal mollen. De met naar jou, de lach naar jou, maar de koti voet naar baka. Want dat zijn samen man is doen, Abdul Ghaffar. En dan noemen je de klachten van man. Non cousin stress die bij klagen over een man. En dan we ook NDP'er de tak samen doen aan man. Terwijl baas Benjamin toestemmen te keren no. Go regel de man Jimmy. En ik zei toch baas bij de stratiman toe. Baas bij de muang sudat in een president. Als je pa man door man beka stop dan man begint te gaan stratiman. En tamam te gaan stratiman. Maar me beloof de man sani omdat man stap tak wel midden in staat te doen. Maar man be kan doen alles aan te samen diligeer. En tamam diligeer den tori. De man be doen den tori. Sterre met de man be doen den tori. Het is mijn basis van president met tijd dat goed was aan jou maar dat doen. Zij de bezigheid doen. Dat brokken niet op. Laat het gezegd worden. Dat brokken niet. En mevrouw Simons met tijd ik ba. Trouwens een muziekbaas heeft dat ken. De allemaal heeft dat ken. Dat zomaar uitkomt. Want dat VHP sabi. Want staren goliba baka. Staren goliba baka. Ja, mevrouw Simons, nou, umas maar in de kassa, even coconut. Die coconut ra, die bak in de tijd spandoeku. In een man doa roko. En nou roko saya habis doen. En dan gaan we man die op een mevrouw. Want de junge taki, de man is mustaki, de man is baka mustaki. Want kan de you wanna onto alles aan de man herinner je tak lukono, dit dat bedoel, dat bedoel. No one dem more met de show de meter op. Dan dat ne bar ori brada. Bar ori die ala brada na safni.
Meestal zie je donkerante punten. En vooral de man die de instrument. De Hindustani, de Japanese, de Iningse, de Bosland Creole. Allemaal usabi toch. En de Pinaman. En de Pinaman, dat was het, de woorden van de heer King hemzelf. Mensen, dit is het weer Brokobana. Brokobaskita. Zo is dat. Oké, mensen, dit is het geweer van deze zondag. En dan zie ik jullie graag weer volgende week. Zondag, met Gods wil natuurlijk. Hebben jullie wat te melden natuurlijk? Comments. En blijf dit sharen. En abonneer u op Kulturu TV. En wij willen meer voor u gaan doen. Heb je ideeën? Spuit ze naar Kulturu TV. En wij nemen het altijd serieus. Dus dit is het weer. Brokobana. Brokobaskita. Mensen, bedankt voor het kijken. En ik zeg weer tot volgende week. Thank you. En soms de baskita Madera. Tot volgende week. Tot volgende week. See you next week. No hoor not lo, tambri pinu srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland. Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw!